Welkom op mijn videokanaal Roger's Journey Channel. Op dit kanaal start ik met een nieuwe serie Plekken ontdekken met Roger. In deze serie wil ik je meenemen naar leuke plekken die in ons kikkerlandje liggen. Daar laat ik je beelden zien van de omgeving en daarbij de nodige achtergrondinformatie en tips meegeven. Ben je nog niet geabonneerd op dit kanaal? Klik dan nu op die abonneerknop en blijf zo op de hoogte. In de komende delen ga ik maar eens beginnen met plekken uit mijn eigen stad. En dat is Dordrecht. Dordrecht is een leuke stad waar ik graag woon en vertoef. Het heeft een historische binnenstad, diverse woonwijken, leuke pareltjes, mooie natuurgebieden en parken. Laten we dan maar eens met dat laatste beginnen. De parken in Dordrecht, want die zijn perfect voor een ontspannen dagje uit, voor zowel jong als oud. Laten we vertrekken. Ik ben nu aangekomen in een van de mooiste parken van onze stad, Park Merwestijn. Dit verborgen juweeltje is een oase van rust midden in de drukte. Laten we samen ontdekken waarom jij dit park zou moeten ontdekken. Zoals ik net al vertelde, is dit park een oase van rust midden in de stad Dordrecht. Dit park kent een rijke geschiedenis. Het is ontstaan op de fundamenten van het voormalige buitenhuis dat hier ooit stond. Maar het ademt nog steeds die historische sfeer. Stel je voor, in deze prachtige omgeving hebben vroeger belangrijke mensen gewoond. Dit park is inmiddels een beschermd stadsgezicht. En dat is maar goed ook. Wat dit park zijn typische karakter geeft, zijn de grote grasvelden met de grote oude bomen. Dat met mooie overgangen van waterpartijen, fonteinen, grindpaden, plantvakken, een speelplek en ja, zelfs een dierenweide. Dordrecht lag vroeger uitsluitend binnen de Vest- en de Spijhaven. Het terrein wat er omheen lag bestond uit polders. Op 19 november in het jaar 1421 liepen deze polders onder tijdens de grote stormvloed, ook wel bekend als de Sint-Elisabethvloed. Aan het einde van de 16e en verder de 17e eeuw werden er dijken en nieuwe polders aangelegd. Dit is terug te zien als je de oude kaarten van deze gebieden kunt bekijken. Daarop is dus ook te zien dat op de plek waar we nu zijn in die tijd tuinen, boomgaarden en bleekvelden lagen. De tuinen werden ook wel lusthoven genoemd en waren in eigendom van ridder Johan Berk. Het Berkenpad is nog steeds in herinnering aan deze grondbezitter. Het oudst bekende eigendomsbewijs van een gedeelte van het park is gedateerd op 27 november 1610. Latere eigenaren hebben dit gebied aanzienlijk uitgebreid door de aankoop van aangrenzende percelen. Het is 1883. In Dordrecht is er geen openbaar wandelpark in de stad te vinden. En dat is natuurlijk een gemis. Door een paar burgers wordt er een comité opgericht. Deze mensen gingen onderzoeken of er in de stad een goede plek was om een park te realiseren. In 1884 doet zich na een eerdere poging een nieuwe mogelijkheid aan. Na het overlijden van de vrouw van Otto Boudewijn het Hoofd erfde de zus van diens man het landgoed. En deze wilde niet verhuizen. Dus wilde zij het landgoed verkopen.
De gemeente wilde het landgoed niet kopen en het comité begon daarom een inzameling onder de burgers zelf. En dat lukte. Op 10 mei 1885 wordt Park Merwestijn voor het publiek geopend. Door de jaren heen breidde het park ook nog een paar keer uit. De geschiedenis van dit mooie park gaat nog veel verder en die is zeker bewonderenswaardig. Toch zal ik het wat de geschiedenis betreft hierbij laten. Dit was het voor het eerste deel van de serie Plekken ontdekken met Roger in Park Merwestijn te Dordrecht. In de volgende aflevering gaan we specifieke plekken in het park opzoeken die je hier kunt bewonderen en die ons ook een verhaal kunnen vertellen. Samen gecombineerd met meer mooie beelden uit dit park. Tot de volgende aflevering van Plekken ontdekken met Roger.